Het ministerie van Defensie werkt aan de versteviging van de harmonie binnen de organisatie. Sinds kort is er een nieuwe ontwikkeling binnen het ministerie, waarbij vakbonden ook een bijdrage wensen te leveren. Een nieuw fenomeen waarover intern meer informatie gewenst is. In dit kader is er vandaag een seminar gehouden met als titel Samen op weg naar een professionele defensieorganisatie. Minister Krishna Kumari Mathura van Defensie haalde aan dat de leidinggevenden en werknemers zij aan zij zullen moeten werken om het einddoel te realiseren. Wij gaan moeten veranderen. We gaan de weg moeten opzoeken waarbij militairen, bestuur en leden van de vakvereniging hun recht en rechtvaardigheid zoeken binnen de kaders van de internationale geaccepteerde waarden en regels. En normen, waar de grondwet en wettelijke regelingen leidend zijn en waar de procedures en kaders voor geschillenbeslechting en medezeggenschap gevolgd worden. Dit is noodzakelijk omdat we samen moeten bijdragen aan een geordende, leefbare en vooruitstrevende samenleving, waar iedereen de regels in acht neemt en zo chaos en wanorde voorkomen wordt. En daar waar regels nog niet helder en duidelijk zijn, dat we die met elkaar gaan formuleren. Om medezeggenschap op elk niveau te regelen, is er nog inderdaad veel regelgeving nodig. Minister Stephen McAndrew van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken zei dat het goed is dat werknemers gehoord worden bij het nemen van besluiten. Hij stelde ook dat de leidinggevenden zich zodanig moeten opstellen dat werknemers zich niet uitgesloten voelen. Veel beter is om de inzichten, kennis, ervaringen van anderen te vernemen dan te zeggen van nee, ik luister niet. Omdat dat slechts tot problemen zal leiden. Behalve het concept decent work is het ministerie van Arbeid ook heel intensief bezig om samenwerking te promoten, partnerschappen met andere organisaties. En als AWJ, waarbij de J voor jeugdzaken staan, kijken we ook naar andere organisaties waarmee we kunnen partneren om zodoende gezamenlijk de gestelde doelen te realiseren. Dus samenwerking, zoals ook mijn collega eerder aangaf, is ook een must in deze tijd. We moeten samenwerken, willen we de gestelde doelen in eenheid realiseren. Het ministerie van Defensie vindt dat een ieder in een klimaat van eendracht en evenwicht het beste van zichzelf en van de legerorganisatie kan maken.